Ja, behoorlijk. Want er is weer een nieuwe morgen, wat is naar jouw dingen naar, valt van bloemen ik valt van vandaag. Halleluja, halleluja, halleluja. Ja, behoorlijk. Rocky, kun je ons kinderen op hypnose brengen? Dit is de eerste. Toch, yoga vroeger. De tweede is iets makkelijker. De meest makkelijke en ook de meest effectieve. Dat is deze. Dat is niks, hè? Ik kom er zo op terug. Prima? Ja, dankjewel. Ik ga het nog even hoor. Ja. Oh, Rocky, kom op. Deze Rocky. Meneer, was dit uw kaart? Nee? Kijk, en zoals weer heb je dus niks. Zou je even aan uw kaart willen denken? Ja. Je hebt zwarte kaart, je hebt rode kaart. Volgens mij heb je gekozen voor een zwarte kaart. Ja. Je hebt klaver, je hebt schoppen. Volgens mij heb je gekozen voor een klaver. Ja, klaver, ja. Je hebt hoge kaart, je hebt lage kaart. Volgens mij heb je gekozen voor de klaver, de boer. Ja. Dankjewel. Ja. Klaver 6. Op te lossen. Proberen, hè? Ik zeg niet dat het gaat lukken. Gemixt. Zak is leeg. Dan wil ik jou zo meteen vragen om de zak vast te pakken. En als ik ja zeg, de kubus eruit te pakken en zo snel mogelijk op te lossen. Oké? 3, 2, 1, ja! Is al klaar. Hey, alsjeblieft!